decide mais uma coisa. E o amante não sabe crosse, decide for uma. Ela suma decide do taco que mais ajudado. E aí, mas ela mão, ela pro, sei de uma certinha ao disse, não há tacos mano. Ela tá me fez no taco. Quando ela tá aqui, vou fromos ver são. São fromos ver aí, ela. Você não há uma crosse, mamã. Não há yapoto. Não há roto. Não há umas macrosi. Mas não há mãos macrosi no mamã. Give me. Me sabe que sabe. Brother, que amor é ali morobi. You can take me. Sang não há mãos macrosi. Eu ainda uma. Só de erra da estrefitide. Tem de uno. Só não há mãos macrosi. Não há bruco. É cada taxo. Essas atas é sório só, não pode. A pouco é sório, tá com o bruco na sua mão. There's no. Eles sabem que tem uma lei seguinte, mamãe locado. Tem problema, como lei sabe se fosse, não arte a fraco eu. A pouco mudou o nome, o secreto é perfeito. Uma, vamos o ele trouxe, decide mais uma crosse. E o amante, eu sou ele trouxe, decide for uma. Ela suma decide do sol. Do taco que mais ajudado. Sirati, quando me vê Snapchat, temporada me vê Snapchat não é pô, e você snap arqui? E você snap arqui? Natuurlijk niet. Maar no, if the saf me, e wat a hair thing, dan a jeans aan, skinny jeans, wat los het broek dat ding. Bring it out. Wat is het ding? Als er passie van je look me, if me weer waar je pô. Dus daarom, maar omdat die loopgado, zei je de volgende keer. Word. Dat je weer waar je pom doet. Maar voor je pom moest doen, maar je de abon vraag. Dat we altijd vragen kosie. Zo, maar. Ja. Sei de mas elimina a destrepi. Dat anogani sugat. Aha, maar je bedoelt, oh, maar zij bestaan. Natuurlijk, we lezen met kosie. You can leave gado, but you know a freebie. Yeah. A freebie, na gado you, na en gado esi ayu ati. Yeah. I know you move for. Ready, piece 18. You already got it? You ati. Da ayere you. Yeah. One, alamala ko man. Alafu. Don't baby gado. Yeah. Ayere. Yes. Ja. Maar wat zoeken nou met hoe homofiel, want homoseksualiteit, dat is die brengt. Homoseksualiteit, dat is die brengt. Bring it out. Homoseksualiteit en of kado. Kado de tegen homoseksualiteit. Bring it out. Kom ik een kring. Wat voor zoeken we mijn moeder? Kosori wasan, Abraham Ati. Jeremia 17 vers 9. Kosori wasan, Ati. Want dat na zijde, wat we lezen de woord toe, en sap de wet fukado. Want if you sap de wet fukado, you know man kenki. Wat you, a verstaan voor you. Tja, zo toti. Vanaf geboorte, hoe geboren in toti. Van je sap kado, dan ga sansa de malaria tap kunnen tapu. Wat we lezen dat het tegen toe, en dan volgen dat het tegen toe. Lezen. Dan moet ik Jeremia, hoofdstuk 17 vers 9. Da hati voor libisma. De bedreiging moroleki alasani. Jere sa garotaki, you ati de bedreiging. You know maar vertrouw you ati. Ilus garotaki. Sabi denk je, garotak nou alleen. Lees het nou alleen. Dan moet ik Jeremia, hoofdstuk 17 vers 9. Da hati, de bedreiging moroleki alasani. Ade tumisi taku. Sade? Ade tumisi taku. Das missa. You know kan ringen tap you ati. Tete mi tak gado sab you ati. Tene me tak na kerki tak gado sab de ma ati. De me tegi tak you masondo. Dat de me probe fusorio. Tak you masondo. Want gado tak you ati takru. Say you do. Proverbs 3 vers 5. Listen do. Want you know kan ringen tap you ati moro. You must ringen tap sak gado taki. Spreuken 3 vers 5. Lezen. Dan moet ik spreken, hoofdstuk 3 vers 5. Vertrouw naar in die master en dan ga je heel jati.
Hier is een gado taki. Je vertrouwt dat gado naar je ati. Want als je rekent op je eigen ati, gado tak aan takru. Inodoro. Lees een godoro. Vertrouw maar in je masra, dan ga je heri ati. En dan bouw, dat je eigen verstaan. Hier laat je niet man. Je nog wat bouwt dat je eigen verstaan. Wat staat daar dat je hier in vers 9? Adoti. Adja, takrudu. Dat is je kan gaan naar gado. Dat betekent dat God kent mijn hart. Gado zegt dat allemaal dan een zoon doen. Is dat zo betekent mama? Moeder. Moeder is dat ze mij tegen, God kent mijn hart, ze mij tegen. Je mag zo doen, want je denkt aan het raman. Dus je mag doen, zijn vieren toe, want ik kan je niet kwalijk nemen. Want je hebt een zondig hart. Zondag ben ik geboren, zondag zal ik sterven. Nou alleen. Want God dat je doet en commanderen. Moeten we lezen het in? Johannes 14 vers 15. Lees eens een Christus stakje. Bring it out. Dit is een Christus stakje om doen. Wat je kan bouwen op je eigen verstand. Wat je verstand doet niet. Lees het. Johannes 14 vers 15. Johannes 14 vers 15. The gospel. Bring it out. Ja, lees het. Dan moet je Johannes, hoofdstuk 14, vers 15. En voor hoe lobby me, hoor je me commanderen. Zijn Christus stakje. En voor hoe lobby me, hoor je me commanderen. Christus stakje moest horen commanderen gado. Christus stakje moest horen commanderen gado. Je nog kan tegen gado, is dat mi ati. Gado sab you ati ja en atakru. Matthäus 5 vers 17. Je nog hoort je nog tegen gado, je sab mi ati. Dan leden wij lezen dat je maar zo doet. Lees. Matthäus 5 vers 17. Je moet denken dat je niet meer komt voor de wet. Hier is een Christus stakje. Je moet denken dat je niet meer komt voor de wet. Christus stakje niet komt voor de wet. Je nog komt voor je vrijheid. Dat je kan doen wat je want. Je mag horen met moro. Je mag trouw moro. Je mag een vriend naar een vriendin. Je mag tegen je chief voor 16 jaar. Dat je mag goed uit naar een boy. Zoals Sabi. Dat nou, dat ben ik op 12 uur met die. Dat bakat tegen me. Dat zei tegen dat mama, sorry, maar ik kan het niet helpen. I'm a put me wat dory. Bring it out. Dat nou ik zou een chinko in de tapu. Dat nou een pad heeft zorgen ching. Dat kan het taki. Deze is toch lezen. Je moet denken dat je niet meer komt voor de wet. En voor de profeet. Maar op de profeet, alles aan Jesaja taki, alles aan Jeremia taki, alles aan Esdra taki. Je moest horen. Lees het. Je nog meer komt voor brokken, maar voor making them come true. Maar voor true. Voor true. Die taki, goed taki. Bring it out. Maar laat het tapu. Sakaba. Dan moet je picking busy voor de wet. Dat zijn. Dan moet je picking busy voor de wet. Amora chill wet. Lekker wet zou lezen in het safono. Je mag weer wat proeven. Dat nou wat chill wet. Wat nou wat moeilijk zijn. Jij zegt dat je maar moeilijk en forceert naar een broek. Dat plus een chariga dermatoloog. En een chariga dermatoloog. En chariga dermatoloog. Wat hij dingen. En kiesiki. Alles wat zijn opstandigheden. Lees het nou lezen. Maar voor true. Die taki, goed taki. Die voor helemaal naar het tapu sakaba. Dan moet je picking busy voor de wet. Dat is alles. Als je alles aan is, dat komt true. Heer dat ik? Amoro chip busy voor een wet. Nee, lassie. Vos alles aan komt true. Dus je hebt voor alle recommanderen. Kado. Niet maar sorry dat je wat commanderen met me. We zijn dat je wat web pap. Je zoekt ook web. Maar if me no sorry aan web. Van jezelf, van in go begging naar Kado. Want Kado de heren you begging. If iedereen zo doet, is dat voor skimming maar goed. Voor de zorg kring. Dan samen taki. En om niet denken. Maar men steun. Dat zijn Kado en taki. Johannes 9 vers 31. Poson mama, dat steun. Dat Kado en denken. Hoe het tegen je zak oestref wanneer tegen je. Wij zullen je zak Kado taki. Lees het. Dat boek over Johannes, hoofdstuk 9, vers 31. No, wie sabi dat die Kado no arki na dem zoon do suma. Jere dat ik? Kado de arki een man of een vrouw. Zijn broken wet. Dat is weer broken wet. Kado de arki you.
Dus dan ook, je moet zat de wet. Dus je moet wat cheese op ding, je leert wat te commanderen. Dus we leren mama te commanderen voor zijn goeie. We leren wamba, we leren het toe. Sabbat. Niks aan Sabbat met die mama. Ja? Collins. Ja. Ik put vriendjes op hier. Ik put dat vriendjes. Want nu ben ik stap te gaan met Israëliet. Want vijf konden gaan crossie. Je bent like van het heen en weer. Aha. Van mijn judge. Kan het dan mijn judge righteous. Ja, kan de aha. Bisabi. Maar dan nou in sorry Israël van Gadotake. En van je suma jude. Want je hebt de unucha. Dan is something to Israel. Right. A fall of food, no something to Israel. Bring it out. Fall of food, no something to hold them command of God. They said, you like chief God, you sabi. And the more prosper if you to sort the trap people, sa them do. But not you like flow, no, must let the trust suffer them water. Ja toch? Maar van je zorging, dan ga je handling. En dan ga je mofo. Want we leren sapa. Ga je aan de kant zijn weg je woord toe. Ga je weg de sans zijn toe. Ja, missa? Abu, dat is de nog wel een wat trouw met missa. Ik zeg. Shalom, Nabucco Exodus 20, vers 8. Membre da Sabbath day. Zijn doen? Membre da Sabbath day. Wat a fala voor vergeten zijn a Sabbath day. Wat heb ik actie mama? Zijn a Sabbath day. Nee, ga aan 10 keren. Dat tegen me naar zondag. Aan het roep. Maar dat is Sabbath day werkelijk? Nee. Lees het wel lezen. Nabucco Exodus 20, vers 8. Membre da Sabbath day. Holy and Santa. In hora Sabbath day, Kado Santa. Vaya hora met Santa. Okay. Exodus 20, lees zo nu mama. Okay. Ai, lees. Membre da Sabbath day, Holy and Santa. You shall work on 60 days lang. And do all you roko. And if you say the day that the Sabbath for Masara Yugado. A same day that the Sabbath Yugado. Saturday. What the eerste day van wiki? Na Sunday. It's so hard to serve God. And why when I say that I'm a Jew, it sound odd. For years I've been walking around saying that I'm a black man. I ain't saying that no more, it sounds wrong, man. This is Bishop Nathaniel of Israel United in Christ. Please subscribe to our YouTube channels. Stay up to date with our latest events, music, and classroom lessons. IUIC plans to continue visiting different countries where this gospel has not been preached before. IUIC needs your help in pushing this truth. So join us. Subscribe to our Instagram, Facebook, Twitter, and podcast, and stay up to date with us. For more information, please visit www.israelunite.org.